Willy Sommers heeft een nieuwe single klaar. En dat is het nummer Zondag. Een van de liedjes uit zijn meest recente album Boven de Wolken. Toch is de singleversie van het nummer anders dan de albumversie. Willy Sommers liet extra blazers toevoegen aan de singleversie. Het liedje heet Zondag. Het staat uiteraard op mijn nieuw album Boven de Wolken. En er is toch een speciaal verhaal aan verbonden. Ik heb het samen met mijn collega Wiltura geschreven. Waarom? Omdat wij al jaren erover praten om samen iets te doen. Het is zo dat wij nooit samen op een affiche hebben gestaan. Er is geen enkele organisator die ons ooit samen geboekt heeft op dezelfde avond. Dat is heel vreemd, want je had zo een beetje de Tura-klan en de Sommers-klan. Dat was eigenlijk zo. Maar wij zijn uiteindelijk altijd zeer goed bevriend geweest. Wij hebben altijd een zeer goed contact gehad. En al jaren zeggen wij zo, wij moeten toch iets doen om al die Indianenverhalen uit de wereld te helpen. En dus ineens kwam het idee van samen een nummer te schrijven. En begin dit jaar, toen ik nummers aan het zoeken was voor mijn nieuw album, kreeg ik ineens een telefoontje van Wil en die zei, ah, ik ben net in de studio met iets bezig en ik heb hier iets opgenomen dat misschien wel zou passen als eventueel nummer dat je zou kunnen gebruiken. Hij heeft dat doorgestuurd, ik heb dat goed beluisterd en ik was daar meteen voor te vinden. Ik ben dan ook beginnen een tekst te schrijven en alles is nu in goede kannen en kruiken gegoten en ik heb het opgenomen voor mijn album. Willy Sommers nam een tijdje geleden een clip op voor de single. En daar waren wij getuigen van. Wel, het verhaal van Zondag is dus dat je dus eigenlijk heel de week je vrouw of je vriendin of je lief moet missen. Omdat je niet bij elkaar woont, maar tijdens het weekend kom je dan bij elkaar. En het is zo dat het verhaal is, ik spring in mijn wagen, ik race naar je toe. Want zondag is de dag dat ik jou in mijn armen hou. En dat wij samen een mooie avond en nacht kunnen beleven. En in de clip begin ik eigenlijk een soort van diner klaar te maken. Een soort buffetje, een ontbijtbuffet, zeg maar. En tegen dat ik mijn vrouw kan zien, is alles klaar in kannen en kruiken. Heb ik gezorgd voor bloemetjes, een mooie tafel gedekt. Dat is eigenlijk het verhaal van het nummer. Hoe romantisch. Ja, maar ik ben ook romantisch. Ik ben ook romantisch. Ik denk dat ik, als je in dit vak zit en liedjes maakt zoals ik die doe, dat je toch een grote portie romantiek moet hebben. Want indien je zelf niet romantisch bent, zou je het moeilijk kunnen overbrengen naar de mensen toe. En de bedoeling is toch iedere keer de mensen mee te laten beleven in die sfeer van de romantiek. Dat is toch heel belangrijk. Doe nog eens ching-ching met een brede glimlach. De clip van het nummer Zondag werd opgenomen nog voordat Willy in het huwelijksbootje zou stappen met zijn vriendin Cindy. In deze clip zorgt Willy voor een absolute primeur, want zijn vrouw Cindy speelt in de clip een niet onbelangrijke rol. Ja, het lag natuurlijk voor de hand dat die vrouw waar ik alles voor klaarmaak, mijn buffet en bloemen koop, dat mijn eigen vrouw zou zijn. Het zou vreemd zijn, moest ik daar een soort van fotomodel of mannequin voor kiezen. En het was evident dat ik daarvoor Cindy zou uitnodigen. Dus Cindy komt dus helemaal aan het einde van de clip in beeld. En ja, dan beleven wij een romantische avond. Cindy is al meer dan 20 jaar de vriendin van Willy Sommers. Er waren in het verleden dus al kansen in overvloed om Cindy een rolletje in een van de vele clips van Willy Sommers te geven. Volgens Willy was dit verhaal echter de perfecte gelegenheid om dat wel te doen. En Cindy, die stond meteen klaar voor haar man.